Welkom in het winkelcentrum van Etten Leur. Mijn naam is Peter Paul Stoof, strateeg ruimtelijke ontwikkeling bij de gemeente. En dit winkelcentrum functioneert nog vrij goed. Maar wij denken dat het eerste deel van dit gebied ruimtelijk en functioneel gezien gedateerd is. En dat komt vooral doordat de functies gebaseerd zijn op consumptie. En wij denken dat om klaar te zijn voor de toekomst er andere functionaliteiten aan moeten worden toegevoegd. Functionaliteiten die ook meer aanspraak maken op beleven, ervaren, er zijn, ontmoeten. De opgave voor dit gebied is om een fasering aan te brengen in de toevoeging van deze nieuwe functionaliteiten en ook in ruimtelijke zin. En wij denken dat dan vooral ook gezocht moet worden naar de verbinding met de omgeving. Want in deze omgeving hebben we een kerk, een theater, een zwembad, een treinstation, een park. Dus wij zijn heel benieuwd hoe dit winkelcentrum ook voor de toekomst een aantrekkelijke en functionele bijdrage kan leveren. Find out more about this location and check out the other locations at www.europan.nl.